matten is bang voor wepsen. Op een vlecht voor Saneelje bij valt er lang uit in het gers. Heel voorzichtig loert er onder zijn pet omheen. Waar laken Tessa? Zandomme moes ik naar nooit zien. Jongen, wat kerst ooit erin is. Maar dat wie net neder, hè? Net neder? Hoezo? Wat bedoelst nou, stekbeest? Ik hiet net stekbeest. Ik zis toch ik net zien dat stutje beest? Ja, nee, dat is wie. Maar wat stekst nou dan niet? Net als het net hoogt. Net in mijn stutje? En ik let in mijn buikje? En ik let in mijn nieren? Nee, jij net in die pootjes en net in die snutje. Ik krijg wat van die moes. Maar dan kan dat nou net heel wel leuwen. Hij zucht er eens goed naar de eerlijke bij. Ze zucht van dichterbij de eis best leef uit, vindt er dan. Hij gaat weer oorijn en ziet de parren op. En die maten weer in het kwarken. Eelkje vlucht Bob zijn kop. Ik vind dat best aardig, hè? Wat heb ik dom best net? Dat hindert niet. Elke een is bang voor mij. Dat komt omdat ze mij net goed kennen, joh. Ik stek alleen maar als oor mij wat dwaan willen. Nou, als ze mij wat dwaan willen, dan scoop ik, jongen. Of ik bied maar mijn scherpe tosjes. Correct. Ik stek, want ik kan net skoppen en ik heb geen scherpe tosjes. En zo zit dat. Tegelijk gaan ze verder. Matten de moes en Eelkje de eelje bij. Matten rent. En Eelkje vlucht in de loft. In ien, zei Eelkje. We werden een stoommatten. Ik ga een kemmerkje in het noodhoes. Kies het je wel even zien. Zo daar. Bij dat reerde dak? Oeh, daar waren je meesken. Die maat ik niet voor mij, ha. Als ze mij sjoggen, slaan ze mijn handen en voeten. Krijgt als die matten. Ja, maar dat doe ik nou niet meer, hè? Nee, want ik ken die noemers. Wanneer stoel ik in hoes, maar in je dak, Eelkje? Nee, hè. Ik wij in nest. Echt weer? Een nest in de BM-kruk van de vogels? Zeg die sjen letten werd ik wijen? Ja. Dat liep het met een skoont, hè? Dat wilde wel een sjen. Een eelje bij in een nest. Dat is wel wat nuver. Eelkje vlucht vooruit, maar een draaf erachteraan. Na een skofke komen ze bij een grauwe BM. In ien is Eelkje voort. Maarten zucht alle kanten uit. Maar ik kan haar net meer vinden. Eelkje! Eelkje! Oehoe! Waar bist u? Joehoe! Maarten! Ja! Jere! In de beem. In het nest. Ja, nou zucht Maarten het. Oor het toeken van de beem hing het een nest. En in dat nest zit een gat. Het is drok bij het nest. Iene eel je bijna de oren vlucht in en uit. Ze liek je alle jaar op Eelkje. Eelkje zwaait maar haar lietse pootjes. En dat is maar goed, hè? Oh, wat is het je drokje? Het wriemelt mij van de eeren. Al die eel je bijen, al die wepsen. Oh, wij al die beesten in die nesten, Eelkje? Ja, en het is o zo gezellig, hè? Wat ben die eerlijk bij een drok, Eelkje? Kunnen ze net stilzitten? Jawel, maar dat ken net. Ze maten eten helje voor de lietse eerlijk bijen. Dat binnen nou nog larfjes. Maar aanst voor het eerlijk bijen. Oh, nou begrijp ik het. Dan woest mijn panna voor de lietse eerlijk bijen. Nou, Eelkje, deze paar is voor jou. Nou, dat is aardig van Maarten. Een lekkere par voor de lietse eelje bijen. Eelkje had net volle tijd meer. Ze maakt weer aan het werk. En Maarten zal op hoe zongen. Maarten roept... Doei, Eelkje! Doei, lietse moes. Morgen is Maarten de moes er weer. Nou maar lekker koesen en ontmoen. MUZIEK